heel normaal dat we water hebben. Maar dat is het niet. Ik ga je een verhaal vertellen over twee meisjes die ontzettend de dorst hadden. Er waren ineens twee meisjes die Fanta en Cassis heten die heel hard moesten werken. Het is zo zwaar werk. Ja, echt hè? Fanta en Cassis hadden dorst. Ze hadden bijna niets te drinken. Zo, ik heb dorst zeg! Ja, mijn keel droogt bijna uit. Ze dronken het laatste beetje op, maar dit was veel te weinig. Proost. Dit is te weinig. Ja, echt hè? Ze haalden nog een jamcan die in het arme dorp lag. Alsjeblieft. Dank je wel. Dan kun je naar de muur gaan. Helaas, deze was ook leeg. Dus had niks anders op dan op zoek te gaan naar nieuw water. Het hebben van dorst is een heel vervelend gevoel. We zijn er bijna, kom op, doorgaan! De zoektocht naar water duurt lang. Zijn we er al? Nee, zo niet zo. Ze komen bij verschillende plekken, maar nergens is water te vinden. Onderweg komen ze iemand tegen die lekker aan het drinken is. Kijk, daar heeft meneer water. Oh, mogen we water? Maar als ze vragen of ze ook mogen drinken, worden ze weggestuurd. Nee, kleine kinderen krijgen geen water. Alsjeblieft. Nee. Wat een onaardige meneer. Alsjeblieft. Nee. Voor ons ook niet. Doen. De reis wordt steeds vermoeiender. Ze hebben bijna geen kracht meer over. Ik kan niet meer. Ik ook niet. Fanta zakt in elkaar. Kom, we gaan samen. Maar Cassis probeert haar te helpen. Na een lange tocht zien ze eindelijk een waterpomp. Oh, water. Helaas gaat deze te ver weg. Ze hebben geen kracht meer. Water. Die is te ver weg. Dan komt er een aardige mevrouw aan die de kinderen helpt. Hé, hey, lieve meiden, hoe heet jullie? Ik ben Fanta. En ik Cassis. De mevrouw helpt zelfs met pompen. Het lijkt dat jullie dorst hebben. Hier, ik help jullie. Graag. Eindelijk kunnen de kinderen drinken. Het is heerlijk water. Drink maar lekker, dames. Gewoon lekker. Ik krijg er zelfs ook een beetje dorst van. Alsof ik al jaren niet meer heb gedronken. Dan komt de burgemeester van het dorp aangelopen. Hallo, lieve kinderen. Hoi, wie bent u? Hij zegt dat Fanta en Cassis in het dorp mogen wonen. Ik ben de burgemeester van dit dorp. Jullie mogen hier komen wonen. Fanta en Cassis zijn ontzettend blij. Yay! Zo geweldig! Die avond is er een groot feest in het dorp. En die onaardige meneer heeft nu zelf dorst. Mijn water is nu ook op. Maar ik heb zo'n borst van die nog niet genoemd, hè? Onthoud goed, mensen. Schoon water is niet voor iedereen normaal. Het lijkt wel zo zelfsprekend water. Het lijkt wel zo zelfsprekend water. Het lijkt wel zo. Het lijkt zo zelfsprekend water. Het lijkt zelfsprekend water. Nee. Het lijkt heel normaal dat we water hebben. Ik ga jullie een verhaal vertellen die over twee meisjes die ontzettend dorst hadden. Ik ga jullie een verhaal vertellen dat
dat over twee meisjes gaat dat ontzettende dorst hadden. Ze haalden nog een jerrycan die in het arme dorp lag. Loepertje. Ja, eerst. Nee. Jij zweeft door de lucht. Je moet ietsje lager. Oké, doe nog een keer. Mogen we water meer? Als ik nee, arme snoekers krijg. Snoekers? Snoepers. Snoepers. Ah, snoepers. Mogen we water meer? Als u nee, blieft. Als u blieft. Snoekers krijgen geen water. Als u blieft. Nee. Mogen we water meer? Als u blieft. Arme snoekers krijgen. Snoepers. Nee, arme snoekers. Snoepers krijgen geen water. Snoepers. Het script is op de grond gevallen. Auw, het script! Ah! Ja. Voor de hele boek een script. Oh, oh ga ja. Ik te gaan hebben. Hoi, wie ben jij? Nog een keer? Heel goed, Dylan. Let even goed liggen. Ja. Oké. Hoi, wie bent u? Oké, tel. Drie. Oké, sorry. Nee, ik zeg hoi.